knotwilgen, hazelaars of andere geschikte planten in de tuin heeft, kan de takken gebruiken om een vlechtwerk te maken. Hoe je zo'n mooi en stevig vlechtwerk maakt, leer je in deze video. Net als een muurtje of een haag kan je een vlechtwerk gebruiken om je tuin af te sluiten of op te delen. Je kan er je tuin mee afgrenzen of een composthoek mee verbergen. Je kan er ook een mooie afbodem mee maken of een handige bladkorf. Niet elke tak is geschikt om te vlechten. Goede vlechttakken hebben een mooie doorgaande hoofdtak, zijn soepel en hebben slechts beperkte en fijne zijtakjes. Zowel hele fijne als wat grotere en dikkere takken zijn bruikbaar om te vlechten. Het handigste is om te werken met takken van eenzelfde diameter. In veel gevallen is het mogelijk om via de eigen tuin, die van buren of familie, aan behoorlijk wat vlechttakken te geraken. Ook lokale natuurverenigingen zijn vaak blij met helpende handen voor het beheer van hun knotwilgen. Wie de vlechtmicroben helemaal te pakken heeft, kan natuurlijk geschikte planten aanplanten in zijn tuin. Knotwilgen zijn meestal schietwilgen, Salix alba, die regelmatig geknot worden. Zo zijn ze ook toepasbaar in particuliere tuinen. Bij het knotten om de 2 à 3 jaar komen geschikte takken vrij om te vlechten. Ook bij het knotten van oudere bomen zijn vaak de uiteinden of de zijtakken nog bruikbaar om te vlechten. Andere wilgensoorten zoals Salix viminalis leveren bruikbaar vlechthout. Hazelaar, Corylus avellana, is een hele mooie struik voor gebruik in de tuin. Vroeger werd de struik om de 6 à 7 jaar helemaal tot de grond teruggezet om bruikbare vlechttakken te oogsten. Je kan ook regelmatig bruikbare takken uit de struik snoeien en jongere takken laten doorgroeien. Laat je een hazelaar gewoon doorgroeien, dan krijg je te veel dikke stammen en zeer weinig bruikbaar vlechthout. Voor fijner vlechtwerk komt ook de cornouille in aanmerking. Naast de inheemse Cornus sanguineum bestaan er ook heel wat cornouilles die worden toegepast in tuinen voor hun rode, paarse of gele takken. Als je ze elk jaar gedeeltelijk of volledig terugzet, oogst je gemakkelijk bruikbare vlechttakken. In veel tuinen werd ooit bamboe aangeplant. Woekerende soorten zorgen al eens voor problemen, maar met de takken van veel bamboes kan je ook vlechten. Bamboe kan wat irriterend zijn, draag dus bij het werken handschoenen en lange mouwen. Een vlechtwerk maak je door takken tussen een reeks van palen of piketten te vlechten. Als palen kan je houten palen gebruiken, zoals deze in kastanjehout. Palen moeten altijd voldoende recht en duurzaam zijn. Je kan ook andere palen gebruiken, zoals deze gefreesde paal. Voor kleinere projecten met fijner snoeihout kan je ook werken met betonijzers, zoals deze. Of voor hele fijne vlechtwerkjes, dit soort fijne piketjes. Je kan in principe zelfs vlechten op dit type van plastic paaltjes. Het type van palen of betonijzers kies je in functie van je project. Voor een rustiek vlechtwerk zal je stevige houten palen gebruiken, van een achttal centimeter bijvoorbeeld. Voor een laag boordje ga je voor iets fijners. Zorg dat je palen steeds voldoende in de grond staan. Voor een vlechtwerk van 1,20 meter zal je palen gebruiken van 1,80 meter. Voor een laag boordje van 30 centimeter hoog staan je palen vaak dieper in de grond dan erboven. Volgende gereedschappen heb je nodig. Een hamer. Een type hamer is een beetje afhankelijk van het project waar je aan werkt. Dus voor kleine piketjes zal je dit type hamer gebruiken. Als je werkt met houten palen, dan ga je een houten voorhamer gebruiken of eventueel een metalen voorhamer. Verder heb je in dat laatste geval ook een grondboor nodig. Grondboor is een handig instrument om gaten te maken voor je paal. Kies een type grondboor dat even smal of net iets smaller is dan de palen die je gebruikt. Zo komen je palen stevig vast te staan. Grondboren zijn te koop in de handel of kan je huren bij een verhuurcentrum of een doe-het-zelfzaak. Een handige tip is om de diepte van het gat te markeren op je grondboor, zo weet je precies hoe ver je geboord hebt en hoe diep het gat is. Verder heb je nog nodig een vouwmeter en eventueel een lintmeter, een koordje om een
strakke lijn uit te zetten. En natuurlijk een snoeischaar en eventueel een takkenschaar. In deze video toon ik u een eenvoudig vlechtwerk tussen houten palen. De gebruikte techniek en principes zijn ook van toepassing op andere projecten met andere materialen en andere paaltjes of piketten. Om te beginnen markeren we de lijn waar het vlechtwerk gaat komen met een metserskoord. Vervolgens markeren we de plek voor de eindpalen en markeren we de plaats voor elke tussenpaal. In dit project is het vlechtwerk 3,60 meter lang en komt er om de 45 centimeter een paal. Om de tussenafstand te bepalen bestaan er geen vaste regels. Je kan best een test doen. Een tak moet strak tussen de paaltjes spannen zonder te breken. Valt de tak te gemakkelijk tussen de paaltjes, dan moet je de tussenafstand wat verkleinen. Gaat het vlechten veel te moeilijk en breken de takken, dan is de tussenafstand te klein. Nu we de plek voor elke paal gemarkeerd hebben, gaan we gaten boren. Daarna plaatsen we de twee eindpalen. Met een grondboor werken is eenvoudig. Na een paar keer draaien, tik je de grond af en boort dan verder tot de gewenste diepte. Begin met het plaatsen van de twee eindpalen. Sla ze al in, maar laat ze nog een beetje boven de gewenste hoogte uitsteken. In dit project is de gewenste hoogte 1,05 meter. Markeer de gewenste hoogte op de eindpaal. Span vervolgens ook aan de bovenzijde een koord. Zo kan je de palen in de rij mooi recht en tot op de gewenste diepte plaatsen. Plaats vervolgens de overige palen, zet ze recht in de rij en sla ze vast tot de gewenste diepte. Sla vervolgens ook de eindpalen nog even dieper. Bij wat hogere vlechtwerken kan je vermijden dat het vlechtwerk in contact komt met de grond. Plaats hiertoe enkele bakstenen in de tussenruimte van de palen. Voor je kunt beginnen met vlechten, moet je de tak ontdoen van de zijtakjes. Plaats daarvoor je snoeischaar mooi plat tegen de tak. Op die manier bekom je een mooie gladde vlechttak. Nu kunnen we beginnen met vlechten. Begin steeds met het dikste deel van de tak en laat de tak ook redelijk wat uitsteken naast het vlechtwerk. Zo is het gemakkelijk om het nadien vlot af te knippen. Je vlecht om en om tussen de palen. Bij een lang vlechtwerk is één tak natuurlijk niet voldoende om de afstand te overbruggen. Wanneer de tak bijna op is en wat dun wordt, stop je met vlechten. Wanneer je vlechtwerk een voor- en een achterzijde heeft, laat je de tak eindigen naar de achterzijde toe. Als je hem straks afknipt, zie je dat niet aan de voorzijde. Verlengen is heel eenvoudig. Je doet eigenlijk gewoon alsof deze tak doorloopt in deze tak en dezelfde weg volgt. Probeer ervoor te zorgen dat je steeds voldoende palen hebt om de tak om te vlechten. Een viertal is voldoende. Ook aan het einde laat je best het einde van je tak een beetje uitsteken. Ook weer om gemakkelijker en mooi recht te kunnen afsnijden. Nu drukken we de takken naar beneden.
Nu hebben we al één lijn gevlochten. De tweede lijn plaats je op dezelfde manier, maar je begint aan de andere zijde van de beginpaal. Knip tussendoor uitstekende takken aan de achterzijde schuin af. Laat de takken aan de uiteinden nog ongemoeid. Na deze twee lijnen in één richting loop je niet terug naar de beginpaal, maar begin je aan de eindpaal en vlecht opnieuw twee lijnen in de andere richting. De derde lijn begint dus aan de eindpaal aan de andere kant van waar je met de tweede lijn eindigde. Verlengen en eindigen gebeurt op dezelfde manier. Ook nu weer kruist de tak voortdurend de voorgaande lijn. Na deze derde lijn volgt nog een vierde lijn die vertrekt aan de andere zijde van de eindpaal. Eens die vier lijnen gevlochten zijn, begin je weer opnieuw en vlecht telkens vier van deze lijnen. Op die manier bekom je een mooi regelmatig vlechtwerk waarbij de palen mooi bedekt worden met vlechttakken. Knip de uiteinden van het vlechtwerk nu mooi recht af. Een paaltje of een lat is een handig hulpmiddel. Doordat je de takken lang hebt laten uitsteken, wordt het afknippen van de takken een stuk gemakkelijker. Schroef de onderste takken vast en verwijder de klinkers in de tussenruimte. Een degelijk vlechtwerk gaat een 7 à 8-tal jaren mee. Vaak is het nodig na enkele jaren de bovenste takken, die het snelste rotten door de regen, te vervangen, zoals hier is gebeurd.